In Grauw had ze er tijdens een naam op het 150-jarig bestaan van het Frieske jacht de Mercurius. Maar dat net alleen, want het schip is ook officieel oerdroegen van de ABN AMRO naar 3 nieuwe eigenaars. Wij hebben de boot al ontzettend lang in ons bezit. Het kwam mee met de overname van de Kingmaasbank. We hebben heel veel plezier gehad met deze boot. Veel klanten hebben daarop meegevaren. Maar we merkten de laatste jaren dat het eigenlijk iets minder werd. Dus we gebruikten hem minder voor evenementen, minder voor relaties. En we kregen nu de unieke kans om de boot te verkopen aan 3 Friese liefhebbers. Die ook dit Friese erfgoed weer in ere gaan herstellen. Een van de nieuwe eigenaars is de Joodijstige schipper. Ik vaar er al vanuit 2000 op dit jachtje. Dit is echt een Fries jachtje. En dat begrutte me dat er ergens oosten ging zo of naar het westen. En toen vond ik alle slagman en Jaap Meijer bereid om het schip met mij te kopen. En we wilden van hier met mijn gasten maar varen. En en evenementen van zielvereniging Oostergo mooi maatje. Je bent wel leefhaber, denk ik, van een mooi schip, mooie zege, een mooi kontje, et cetera, et cetera. Als leefhaber had je naar het schip Sjurg en als skipper. Wat is er bijzonder om dit schip? Het is een heeltje halter van de zee. Dat ben zeg maar de Rolls-Royce, de Ferraris van de Friese jachten. En zo ik altijd op de scootjes vaart, op piepse scootjes. Dus ja, het heeft wel ik wat. En je moet wel gang in te krijgen wezen. Maar ja, het wedstrijdziel is net het belangrijkste. Maar je moet net achterom bongelen.